Het is belangrijk dat Suriname beleid maakt over de impact en toepassing van artificial intelligence in de economische sector. Dit was de boodschap tijdens de infosessie over de Economische Controledienst, ECD, van het Ministerie van Economische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Innovatie, EZ, in verband met Consumentendag. Jaarlijks wordt op 15 maart Wereldconsumentendag herdacht. Het thema van dit jaar is Artificial Intelligence. Deze infosessie gaat over het plan van de ECD met concrete acties en maatregelen ter bescherming van de samenleving. De desbetreffende minister, Reshma Kuldeep Singh, zegt dat het zaak is dat wordt nagegaan wat de impact is van Artificial Intelligence op de Surinaamse samenleving en hoe wij daar invulling aan kunnen geven. Vooral op u als consument. Technologische ontwikkeling zijn dynamisch en artificial intelligence is één daarvan. We staan op een cruciaal punt in de geschiedenis waarbij artificial intelligence niet alleen slim, maar zeker ethisch moet zijn. Consumenten hebben het recht om te verwachten dat de technologie die het ministerie gebruikt eerlijk en verantwoordelijk verloopt. Het is belangrijk dat de rechten worden gewaarborgd in elke vorm. Een ander aspect dat we voor ons sterk voor moeten maken is non-discriminatoire artificial intelligence. Het is onze plicht om ervoor te zorgen dat beslissingen geen onderdeel maken op basis van achtergrond, ras of geslacht. Bovenal is uw privacy van een groot belang. Het is noodzakelijk dat er strikte maatregelen getroffen worden en om ervoor te zorgen dat persoonlijke gegevens veilig worden gesteld. Tegenwoordig zien we dat alles wordt blootgelegd. Dus we moeten daarmee ook voorzichtig zijn. En dat is een van de dingen waarop we ook beleid moeten gaan maken. Het is de bedoeling dat de minister in de toekomst meer gebruik gaat maken van dergelijke technologie.